In 2012 ging TV11 van start op Ziggo kanaal 46. Ja, vastgelopen samen vanuit het Moezerie, ik versta niet. Nu, in 2016, staat het team van TV11 voor een nieuwe uitdaging. Een lang gekoesterde wens scheidt in vervulling. TV11 kreeg een eigen studio. Met alles erop en eraan. Een bijzonder moment. Voor het eerst kregen Olaf en Ton de sleutels in heen. Zoals ik zei. Wel. Het pand in Lin met de naam De Pool had een tijd lang leeg gestaan. Iedereen die in Lin is opgegroeid kent dit pand. Hier werden in het verleden veel activiteiten georganiseerd, met name voor de jeugd. En dus moet er nog veel gebeuren voordat het Aaien Jeugdhuis is omgetoverd tot de studio van TV11. De komende weken ga je verig op de hoogte van wat er allemaal gaat gebeuren in Lin. Zodat ergens later dit jaar de deuren echt op beginnen en iedereen TV11 mag bezoeken. TV11 maakt een nieuw begin in Lin. Maar voor de verhuizing moest er nog veel gebeuren. Gelukkig heeft Ton hulp gekregen. Hoe blieft dat Bertje? Bert Schilder. Bert Schilder. Ik zie het niet. Dan kun je toch hier met de hand in de tas. Hier, kijk hier daarna, je van 70. Kijk naar me zitten. Kijk, hup, zet uit de zussen dit, hè. U zussen nog hen in de tas, kijk eens wie. Ja. Wie gaat ik koppelen naar hen doen? Jongen, ja, zo kwam ze binnen. Ik denk, dit is weer een aanslag. Maar hier moest ze de kwast in de aanslag hebben op dit moment, of de poetsborstel. Ton moet ik zeggen, dat is eigenlijk beter als Rembrandt. En hij zal eigenlijk in het doorgaan van Mondriaan, dat zijn abstracte vlakken wat erop maken is. Maar Dat hoeft niet iedereen te weten dat ik het maken of niet het maakt, dat interesseert me gaan. Ja, want we zijn die 3 dagen bezig, hè. Weet je dat voor het wet? 3 mensen van 70 jaar. 2 jongen dan 10 jaar zijn die binnen. En wil maar morgen. ben ik nog meer wat een thee. Annie is 70, ik ben 70 en Karel is iets jonger. En ik ben de 71. Ik weet het Ja, niet. maar daarvoor best wel de rust. Dan begint de pensioen volgens week. We hadden het plan opgevat, want dat is eigenlijk de meester zelf wat daar bezig is. Ton had het plan opgevat om 11 juni in de buurt van Vlodrop, bij de Gidsstappermolen, het parkeerterrein af te huren. Daar een tent op te zetten. En een live Louieke jukebox te maken. Nou, daar hebben we natuurlijk oren naar, dat begrijp ze wel. En vol vergooien ben ik bezig geweest al om mensen te laten weten dat het is. Dat kids zich al een beetje merken aan de hotels en pensioenen in de omgeving van de Gidsstappermolen, die beginnen al vol te struimen. Dus dat is eigenlijk alleen maar goed. En ik heb al gehoord dat er dus sowieso een hoop mensen komen. Maar buiten dat is TV11 weer de zender wat muziek live brengt. Echt live. Buiten dat allemaal grote artiesten komen, zoals Oscar Harris en Ben Kramer en Justin Permela en Rosie van Rosie en Andres. En Mike Mandel en Erik Bacchus. Komt er ook weer voor de eerste keer. En daar hebben heel veel mensen naar weer op gewacht. De Dixie Aces, die na 6 jaar weer gaan optreden in ongeveer dezelfde bezetting als vroeger. Alleen een paar man minder, die zitten in de country. Maar dat bij elkaar, vanaf 8 uur op zaterdag 11 juni, is het wat in Limburg nog niet is geweest. Na die show komen we in dit geval in Lin, waar eigenlijk alles al bijna klaar is. Een geweldige zaalcapaciteit. Er is een ruimtes bij, een bar zit erbij, wc's zijn er groot. En de lui die kunnen gewoon genieten van, ik weet niet waar allemaal, uitzendingen. Eén ding, TV11 wordt de zender van Limburg. Let maar op, dat beloof ik en dat belooft Ton, belooft Olaf en allemaal wat met doen bij ons. De Weekend Jukebox zegt tot ziens. Ik hoop dat ik voor zie op 11 juni in Vlodrop. Gidsstappermolen op de parkeerplaats in de tent en ik heb gehoord gratis entree. Ja, we zitten nu in de zaal al, hè.
In de toekomstige zaal van TV11, hè. Hier gaat het feest gebeuren. Oh, en in de bar dan gaan weer de wijntjes gepakt natuurlijk. Hè. Dat moet Dat niet toch? Nee, dan drinken we koffie. Oh, en een goed merk op. Maar dat moet je niet zeggen. Oh, ik doe alles, alle kluswerk enzovoort. Maar op zich maken. Rustig aan. Bertje is eraan gekomen, Bert de Schilder en Harike. Maar Harike, dat is een troezeel. Ik heb me dat helpen, joh. Ik hoop dat ze het samen met me klaarmaken, hè. We hebben één ruimte helemaal klaar, hè. Er liggen alleen nog nieuwe plafondje in en dan, ja, hè. Dankjewel. Daar komt mijn kleindokter aan. Met de minst. Ja, je moet niet zo vroeg komen, we moeten wel even kunnen schilderen, hè. Wow. Maar hier gaat het door nog. De verhuizing van TV11 naar de nieuwe studio in Lin zit er nu echt aan te komen. De laatste handtekeningen zijn gezet. Nu is het officieel. Het Aaie Jeugdhuis, wat iedereen in Lin kent als De Pool, is altijd eigendom geweest van de parochie. Tot mei 2016. Ondertussen duidt zich in het pand in Lin nog een onverwacht probleem voor. Er blijkt namelijk nog een bewoner te zitten. Op de toilet, ja. Nou, een heel spektakel. Ja, of er iemand met van alles aan het gooien was. Ja, ik dacht dat het een beest was. Ton is ondertussen onderweg om nu bouwmaterialen te halen. Nou, ik ben even materiaal halen. We hebben dus een serverruimte nodig. Er moet een server in moeten staan. Dat moet heel keurig staan, want anders valt bij je het beeld weg. En dat zal gewoon niet geren, maar zeker niet als je spannend zit te kijken. Bijvoorbeeld nog koken met Ton, want ik moet reclame maken van mezelf. Of ik nou nog een stukje fly eten, als je dat wilt. Nu niet, nu kan ik me alleen maar helpen met even te klussen en dan kunnen we het helemaal goed. Dit is natuurlijk de isolatie van de ruimte. We hebben een remun gemaakt, er zitten dus even ook bijzonder stols op. Hè. Alles wat uit remun komt, gaat de hij van. Dus daar hebben we voor gezorgd dat het uit remun komt. Dat hangt helaas niet, maar het is niet anders. Dus we moeten wel zorgen voor de werkgelegenheid. Want is er werkgelegenheid, krijgen veel adverteerders, hebben we adverteerders, kan TV11 nog verder groeien. Ja, als we het niet erin krijgen, dan draag ik de rest wel even. Dat is geen probleem voor mij. Je ziet, ik ben toch een halve pakkezel. In Lin komt de gemeente Maasgouw kijken. Daar weet al snel welke bewoner er nog in het pand aanwezig was. Het blijkt te gaan om een steenmarter. En dat is een beschermde diersoort. En die dag hadden we het ook al een keer. En toen we verzangendaags terugkwamen, dingen loog overal hoep. En doorgemuske loog toch. Dus een heel fijn cadeautje. En een stang zal ik zeggen. Daar hield ze het echt niet bij goed. En dus is het hoog tijd om er een echte specialist bij te halen. Een steenmarter. Ja, een steenmarter, dat is inderdaad duidelijk. De geur inderdaad is heel duidelijk en ja, alle symptomen van de dode dieren en de uitwerpselen is duidelijk een steenmarter. En nou is het alleen de vraag inderdaad om te vinden waar die binnenkomt. Een marter wil heel kort bij ons zitten. Een marter tenminste de steenmarter de naam zegt het al, die zit in stenen gebouwen. Hij wil wel apart zitten, dus ergens op een plafond, ergens waar hij rustig zit, waar hij zijn eigen heeft, maar wel heel kort bij ons. Dus niet samen met ons in één ruimte, maar heel kort bij. En dan is het maar net welk pand daaraan voldoet en waar hij uiteindelijk ook binnen moet kunnen, want als hij niet binnen kan, zal hij niet gaan wonen. Maar er zijn ook plekken van bekend waar hij dus binnenkomt en dat hij zoiets heeft van nou, dit is niks voor mij, ik zoek wel een ander huis. Hij moet binnen zitten en hij moet de ruimte hebben en die heeft hij hier op de plafonds. We gaan denken aan een steenmarter van waar is die plek. Hier.
hier onderin en je zit hier in het dak. Dit is een ingang. Het duikt hier om de hoek en komt dan in het dak terecht. Ja, en dan zei hij, ja, dat was eigenlijk wel heel voor de hand liggend in ieder geval. Gelukkig hebben we een pand samengekocht Olaf, voor medebewoners. Ik heb nog nooit een pand met bewoners gekocht, nu heb ik het eindelijk gevonden. Dus ik ben overgelukkig dat je was erbij. Een marter, ja. Is het een steenmarter? Ik dacht een stinkmarter. Ja, dat is die ook. En hier springt je op het dak. Dan wordt daar gaas in gestopt, dan wordt dat zo dichtgemaakt dat hij het er ook niet uit kan trekken. En we moeten eerst in ieder geval zeker weten of dat hij binnen is, want anders sluit ik hem op. Dus, maar volgens mij is hij door de herrie van de verbouw is hij alweer weg. Is hij al wakker geworden en is hij alweer weg. Als je iemand buiten wilt zitten, dan trekt ze op de sleutel op de deur af en sloet ze sloot af. Maar dat is bij hem niet zo makkelijk. Zwager, rustig aan, hè, joh. Dit werd het hok voor de server, hè. En dan zorg je voor duidelijk dat er fijn keurd staat en zonder medebewoner. Nee, ik heb overal geklopt. En als je dat niet met een bepaald ritme doet en in één keer onverwacht een klop, dan schrikt elke marter. Dan hoor je even de gestommel. En nee, dus hij is waarschijnlijk door de herrie inderdaad van het verbouwen is hij al naar buiten gegaan. Dan gaat hij ergens lekker in de zon liggen en dan wachten tot vanavond tot hij de vogels kan vangen. Dus we maken hem dicht. Ik heb een hele grote hulp gehad aan Pever van Montfort. Die hebben niet al de stroombaar helemaal nog gekeken. Er zijn al een paar kleinigheidjes, daar komen ze de eerste dag naar doen. En dan is dat ook helemaal verdig. Je begreep natuurlijk wel boete de stroomkabels en televisiekabels naar boven getrokken en gang zo maar door. We hebben zo'n hulp gehad aan Cor van Montfort dat je wilt gegaan niet weten. Die hele zaal heb ik samen met Bertje de schilder geschilderd. Helemaal restloos. Gisteren heb ik daar nu verlichting bovenaf was ingehangen. We gaan dadelijk over de bühne nog boeien. Nou, en dan nog een paar dingetjes bijmaken aan het plafond en dan de horizon ook. En dan kunnen we beginnen met de eerste show, hè. Ja, die is het Olaf opgehaald, die heeft er ook alleen naar binnen toe gesleept. En ik zag hem zangedagsmorgens die boete liggen. Ik zeg, wat is dit gebeurd? En ik heb die naar binnen gedaan, die podium delen. We zijn van plan om alle shows die we vroeger aan de Salamander hebben gedaan, dus bejaarde shows, die zijn van plan om hier te doen. Dan kunnen we dat veel goedkoop voor die mensen doen, dat is nu het punt 1. En 2 is, het is een behoes voor de bejaarden hier van de omgeving. Dus het werd helemaal te gek voor de bejaarden. Kregen alle topartiesten, het gaat dadelijk hier gebeuren, net als à la Johnny Hoes vroeger, vol op de patat. Dat moet niet zozeer naar alles alleen doen. Nou, dan gaan we dus met aan de gang. Groot materiaal, dat is het halve werken. Nee? Ja, mijn zwager heb ik even geschoold voor boete de sokkel, want daardoor zitten hier lekkages in de gevel. Dus daar trekt hij voog aan en er is er binnen ook voog. En dan doet hij even de sokkel afkappen en dan moet ik eigenlijk nog een tegel zitten hebben, dan ik heel even die paar tegels er tegenaan plek. En dan ben ik zeer dankbaar als Geer dat zal doen. Regende weer. Voor degenen die het niet begrijpen dat voor de regen werken, dat dover in de regen, dat stuiven de mensen niet. Dan hebben de buren geen last, het stuurt niet, wat wil je nog meer? Dus daarvoor ga je met alles in iedereen rekening. Ja, heel erg blij. Dat is de nieuwe aanwinst van TV11. Werkt perfect. Gewone koffie, cappuccino, chocolademelk, wiener melange, latte macchiato, café au lait, leed, koffie verkeerd. Voor de liefhebbers is dat heel erg lekker. Is dat niet verkeerd dus? Nee, het is gewoon met heel veel melk. Ben je dan klaar? Ja, wat dacht je? Met goed materiaal hè, is dat zo gebeurd, 5 minuten. Ik zeg het, ik nog altijd beter liggen de vorige week. Hier, dat is materiaal. Ja, Kom smoker, koffie drinken. Ik ga naar bed, ik denk gewoon lekker een tasje koffie drinken. En kijken wie ver het gevorderd is, maar er moesten nog een paar teeltjes vervangen worden. Dus ja, wat doen we dan? Dan helpen we gaan, denk ik. Jou met rood?
En nu weer erin. Maar gelukkig hoefde ik het niet alleen te doen. Ik heb nog even hulp gekregen, want ja, anders dan had dat shot in schijf gelegen. Maar het ligt toch schoon. Ik moet zeggen, bij de kork hebben we perfect liedjes komen inzingen. Ja, dit heb ik nog nooit gedaan, maar ja goed. Alles leersen, hè. En jawel, het resultaat mag er wezen. Ik denk dat ik ga stoppen bij de Albert Heijn en dit gaan doen. Hé, laat gewoon bij. Zit hier geen frietjes, hè, jong? Dat wordt vandaag verjaardag, hè? Iets weer de volgende man, denk ik. Hé, dan doe ik helemaal dat ik in de afslaai hier. Als je mijn platen wilt hebben, ik heb er hier nog gaan liggen, die kan ik er gratis komen ophalen. Ja, ik moet eerlijk zeggen, toen ik de eerste keer gekomen was, waren ze de ontbetalen instructiedagen voor het podium in de zaal. Maar het gaat hier wel erg mooi, erg groot worden, het verschil. Als je denkt dat deze ruimte alleen heel herten was, is dit nog maar gewoon een gedeelte. Hoe de studio inkomt door de computer, zo ja. Het is een extra mooie studio. Ik denk dat we nog beter en nog mooier materiaal gaan maken. Ja, hier is ook nog een hele grote zaal, dus we gaan hier heel veel muziekshows oppakken. Deze zomer gaan we nog een paar keer naar boven en dan blijven we gewoon binnen. We hebben een prachtige zaal, prachtig buffet, dus heel veel mogelijkheden. Waarom moeten we nog naar langer gaan als we het ook hebben in Lin? Ja, er zitten een paar mensen in het trapoes die ons hier zijn aan het helpen, dus het gaat al heel groot vooruit. Het enige wat ik nog mis, dat is de tegelzetter voor vuur eventjes. En dan beginnen we aan het paint boeten te schilderen. Nou ja, en dan beginnen we de studio te maken. En dan gaat eigenlijk de televisie beginnen. En blij dat ik van het handwerk dadelijk aan ben. Wow. Hebben we voor de kantoren helemaal zuiver gemaakt. Picobellen in orde. Dan komen nu die nieuwe platen komen. Er ligt er met een allerlei rotje steen. Ik weet niet wat allemaal. Er ligt nog zoveel rotje bovenop. Ik heb weer van voor aan de baan beginnen. Maar ik ben wel blij als alles klaar is. Ik ben nu moe weer. Als ik heel eerlijk ben. Afwasmachine, dat hebben we nog niet. Dus ik moet nog alles met de handje afwassen. Maar ik hoop dat ik binnenkort wel een afwasmachine toch geen grote zie. Als ik maar een kleintje ben ik al tevreden met. Ja, de laatste plaatje mee. Ja. Tadaa! Tadaa! Het beurtje van de Pool gaat eraf, nu zijn we allemaal aan het wachten wat voor beurtje erop gaat komen. Maar eerst gaan we het paint dus geel-groen schilderen, want dat lijkt me wel de schoonste kleur die er is. Dat is de kleur natuurlijk van TV11. En je ziet weer, met groot materiaal komt ze heel wit. De mensen in Lin maken zich natuurlijk enorm veel zorgen dat ze het paint dus daadwerkelijk heel groen gaan schilderen. Mongols, twee gezag en gezwegen. Dat werd niet groen, geel. Het werd wit. Maar we zeggen gewoon geel-groen. Ja, de vakman, de olieshake, dat die jongens even voor doen wie ze de geven moet reinigen, want je weet wie met vrijwilligers is. Ze kennen niet alles. Maar de olieshake, waar direct bereid om hier te komen, ze trekken het machine neer. En dan gaat er wijzen wie goed dat het machine wel is om de hele gevel zuiver te spuiten. Ja, stop maar. Ja, je ziet, het pandje is toch wit geworden tegen alle verwachtingen. Ik had het natuurlijk liefst geel-groen gehad, maar de buurt wil het geen wit hebben, heb je dus gedaan met een fijn gries biesje langs. Het is dus prachtig wit geworden. Nu heb ik net Harry Kumpie net langs rijden, zeg ik, dat is Royce in de pap. Harry, kunnen ze me net even een beetje bij maken daar, jong? Ja, ik had er al geen gedaan, maar dat gaat nog niet. Hè. Ik kan die wel even uit, denk ik, als Roy kan komen. Dat deed ik dat even bij dit kind. Ja, maar niet zingen, je moet dat bijmaken. Ja, en dan met de tekst erover en zo. Ja, dat kan je wel. Oh, dat is goed. Nou, zie je het? Alweer direct nu hulp, de passant komt voorbij en ik heb wel direct hulp.
Maar we gaan straks even kijken naar de Ruiver toe. Daar maken ze dus letters, die maken ook van heel bekende winkelketenletters. En diezelfde letters willen we als TVLF ook hebben. Nou, die zijn ze door aan het ontwikkelen. Olaf en ik gaan daar dadelijk even hier. En daar staat helemaal perplex wat die allemaal nog op de boetegevel gaat komen. Is hier Olaf, koffie. Ik zie er maar weinig van ons van TVLF. Volgende snoer over dat ligt. Oh, de oor drinkt er al, hier jong drinkt er. Dat is de werkwoning. Dat moet, met de week moet dat geregeld kunnen zien. Oké. Oh, dat gaat hier. Jongens, dat gaat heel snel. We gaan zo op. Dit is een heel voordeel voor de klanten. Kijk, dat wil ik horen. Dan kunnen ze dan niet meer stilstaan. Dat is dan niet te geloven. Wie voor werk dat eigenlijk is een leegbak te maken. Ik dacht altijd dat het heel simpel was. Die stonden de kleuren nog klaar, hè? Maar het ging wel geel en groen. Maar dat is niet dat van ons volgens mij. Dat is ook te weinig, hè? Want dan zullen we zo'n lettertjes weer. Dat hoort op zo'n gegevenheid. TV hebben we vooral, hè. Maar er moet nog veel meer aan gebeuren. Het is alleen maar de platte kant volgens mij. Dus heb ik gevraagd hier of ik hier kwam helpen een paar dagen. Dat wil ik wel doen, dat is geen probleem meer. Ik kom s'avonds wel rond 4 voor 4 en 4 voor gaat hij de toeten. Een bus al te laat, die komt er al niet meer in. Oh, je steekt er al eerder uit. Ik heb wel heel genoeg gewerkt de laatste dagen. En wat ze nu doen als ik vragen maak? Ik ben nu de vierkant van de letter eigenlijk maken. Ik wil even het werk in de steek hier, onze eigen collega. Dag Tim. Dag Tom. Hey Jong. Ja, kom maar eens mee. Dan laat ik je even zien wie de tekst daar goed kunt zien. Oh. Of ze komen in de geheimpkamer, zeg ik hier. Dit is secret, hè? Dit is de sneak peek. Oh, wat ligt me hier dan, hè? Dat is al was klaargelegd. Oh, wat is dit dan, zeg? Dit zijn de vuurdeksel, Ja. Olaf, dan zullen ze toch van stolzigheid even de show gaan lopen, of niet? En een jong de veer hebben we opgeleid doet echte cameraman heeft zelf die TV hebben, is van hem op de Ruiver. En dan werkt hij ook nog hier en dan gaat er zijn eigen letters ontwerpen. Het is toch niet te geloven. Wat is eigenlijk alkemet, Tim? Nou, dan komt er zeg maar dit liesje wat je hier ziet. Ja. Dat dit, Leon die in de spuiterie staat, dit heeft heel fijn ingeveeld en heel fijn mooi gemaakt. Oh, nu snap ik het. Dit komt er zoveel op. Ah, voor de slimme kijker, dit is de binnenkant. Dat klopt inderdaad. Dit is zo. En ja, dat komt wel beelden. Maar... Voorzichtig met z'n zeg. Godverdomme. Is dat niet te geloven, zeg, wat die hier kunnen maken. Hé, en dat doet dus eigen Limburg. Kunnen we stolz zien op een Limburgse producten of niet? Alles kunnen we in Limburg. Je maakt van goede eten, goede televisie en goede letters. Piek. Zo is het, hè, joh. Zo is het. Zo. Oh, dat is ook op de goede kant, pak hem maar uit. Ja. Ja, het is bijna 40, we moeten er nog heel even aan één plekken. Hè. Ja, als we op een plekje ging, dan gaat het niet. Dan toch weer af moeten weer. Oh. Niet alleen in de nieuwe studio in Lin wordt hel gewerkt. Ook in het eiepunt van TVLF is volop bedrijvigheid.
Nog even en dan moet alles wat TV11 in die jaren bijeengesprokkeld heeft verplaatst worden. En gelukkig zijn ook hier de hulptroepen weer actief. Ton is ondertussen in Vlodrop. Zo, we zijn hier bij Beatrixhout. Ik wil eens even kijken wat gaat gezegd hebben voor de bühne te maken. Zonder bühne kunnen we weer een televisie maken, dus ik ga hier even met de kameraad leren. Wie is het, kameraad? Zeer tevreden en gezond. En gezond. Nou, ik heb een vraag genoeg. Voor heb ik het platen die even op de bühne gaat liggen, maar ik wil die eigenlijk op 42 hebben gezegd. Zou ik dat voor mij willen doen? Geen enkel probleem. Met alle liefde en plezier. Jong, kijk eens. Mooie wedstrijduitdrukking. Kijk eens, het Limburgse bedrijfsleven staat voor de Limburgse lui klaar. Limburgers voor Limburgers. Zo is dat. Dan moeten we het ook gooien nou. Dat alleen niet. Dat werkt nog wel. Zeker doe ik normaal alleen s'nachts dan. Zo, we hebben een geweldige doek gekregen van de grootste familie van Nederland. Het aan de kleinste familie van Nederland gegeven en een doek even kunnen gebruiken. En zo is een doek. Maar wat blijkt nu, we hebben natuurlijk ook een kleinere studio als de grote familie. Dus nu ben ik op weg gegaan en op zoek naar met dat kost maken, want ik zie een ander laat aan de naaimachine zitten, daar gaat het niet bij. Zeg ik tegen Olaf, ik laat ik eens nou een keydoek krijgen in echt. En laten die mensen nu helemaal ervoor openstaan en dat voor smaak willen. Ja, deze doek gaan we natuurlijk gebruiken in de benedenzaal, dus de grote studioruimte van TV11. Maar voor beneden doek, dat heb ik nog niet gezegd, ik kom de volgende week met een andere truc, want dat brengen ze alle twee zeggen natuurlijk neer, want die hebben allemaal hier druk. Gaat dat lukken voor de andere week, dat we dat klaar krijgen? Ja, dat gaat lukken. Ja, gaat dat lukken 100%? Ja. Dat is zeker? Ja, dat hoop ik. Oh, dan is het goed. We zijn de nieuwe bühne aan het bouwen voor TV11. En dat doe ik natuurlijk met een artiest, dat kan niet direct zien. Maar zoals Jimmy gegeten heeft, dat is de zwaarige week van TV11. Dus letterlijk. Niet figuurlijk, hè, want figuurlijk is het een hele slanke sportieve mens. Maar je hebt net erop gesprongen. En ze houdt, dus. Dat is de hele tijd jong. Nou, dus even een beetje een verstevigen, want eerst zakte ze door wie erop sprong. Ah. Dat zou niet wel dat ik een doen, man. Nee, want dan gaat het niet slecht, hè. Jimmeke is een van de beste mensen met hout, want hij heeft geleerd friet te bakken. Hij zit zo, en dat is ongeveer hetzelfde als hout zitten, maar frieten wordt ook bruin. Dus hier kunnen we zo groen met bakken zitten, dus ik kom voor, of niet? Absoluut. En ik heb ook heel veel houtzeiksel in de kop zitten, dus dan helpt dat ook wel. Hè. Ja, dat helpt helemaal. Als ze zeiksel in de kop hebben, dat is waarom dat ze dit zo goed kent. Want ik heb die net zelf geschroefd, maar dan ziet er de camera komen, want dat is nu slimme buis. Ja. Hoe gaat hij schroeven? Hoe denk je ze toast? Hij is heel bezig. Ja, tuurlijk. Ik heb nog geen klote gedaan. Jawel, we hebben die naar de binnen klaar. Hè? Ja, Beatrixhout heeft alles precies op maat gezegd. Zeg, dat de vloer niet helemaal weg is, dat kan Beatrix niets te doen. Maar de platen zijn perfect gezegd. Door mijn vriendje het Vlodrop. Bedankt nog aan jong. Goed gedaan, goed gezegd. Maar ja, en zo heeft hij niet bier gestaan, was het natuurlijk niet recht geweest. Want hij weet wie dat mijn camera eigenlijk, want dus dat kan ook recht zeggen hoor. Nee, grapje.